Ja, wie Christen 20 man op corona-afstand in een videoclipje. Dat zou er net gebeuren wie de prins en de oud-prinsen van de Grashoek en Stilte voor de Storm. We gaan naar liedje nummer 6 in de eerste halffinale run van het LVK. En als je goed kijkt, dan zie je hem op de achtergrond staan. De enige echte Bertha Paulussen trofee. En de mannen links en rechts erneven, dat zijn natuurlijk Jo en Niek van Spik en Span. Heren, van waar deze feestelijke uitdossing? Ja, een beetje het thema van het liedje, Henk. Ja. We hebben het liedje dit jaar, het Paaf Alaaf. Het is een beetje country-style, gans anders dan zangers. En ja, er werd een beetje dezelfde uitdossing bij, hè? Ja, ik zie een paard, ik zie een manege, ik zie een cowgirls, ik zie ook zelf een klein beetje line dance-achtige bewegingen maken. Het is echt, ik ben... Dat overdreven, denk ik. Ja, ik kreeg er zelfs, ik ben allergisch voor paarden, ik moest er af en toe bij neersen zelf. Zo cowboy-achtig is het in ieder geval. Is het wel vastelovend genoeg, zei de kritische verslaggever? Ja, maar vastelovend is denk ik al lang niet meer marsen, walsen en maar op allemaal. Ik denk dat we er ook een sport van hebben gemaakt om toch het nu-genres ook in de vastelovenswereld te brengen. En ja, ik denk jaren 70, jaren 80 worden veel meer country-achtige nummers. En misschien is het wel leuk, hè? Is dat veel meer terug naar de roots dan was het niet maar in zin, denk ik. Oké, ja. Weer samengewerkt met Jos Wakker. Zij zelf een liedje gemaakt samen met Jos. We hebben het decreet Paaf Alaaf bedacht en hoe komt hij vanaf? Heb ik een keer op Facebook zijn langskomen. En ergens in een tweet, of je had het dan een post van een bericht. En joh, daar zei ook dat ik een paaf. Om de meest wilje momenten. Okay. Ja, dus daar ligt al redelijk snel gelach. En we zoeken Henk, Nicole en ik zijn dit jaar 50 geworden. We dit jaar 24 jaar zijn we getrouwd. En we zoeken geen via-scherf, maar we zoeken een rondreis gaan maken in Amerika. Nou, wat daar met gebeurd is, kan je zich wel voorstellen. Het is allemaal in de ijskast gegaan. Maar ja, om dat toch een beetje de sfeer te houden, een country liedje met de titel Paaf Alaaf. Goed, we gaan naar het clipje kijken, ook helemaal opgenomen in country sferen. Dames en heren, misschien wel de kreet van de komende vastelovend Paaf Alaaf. Hier is uitkomend voor zusteren natuurlijk Spik en Span.